Goeiedag even, dames en heren. Oei, had ik de verkeerde microfoon opengezet. Nou, dit is de goeie. En dan gaan we straks eventjes lekker beginnen aan een, nou, niet al te lange livestream. Ik weet niet wanneer de precies visite komt. Normaal komt het eigenlijk over het algemeen altijd in de middag. Dit spel heb ik gekregen op mijn PlayStation 5. Ik had hem natuurlijk al op PC. Alleen het leek me ook wel leuk om op console te hebben. Want ik speel natuurlijk wat vaker op mijn PlayStation 5 dan op mijn computerspellen. En als het goed is, krijgen we hier dan ook een beetje de introductie mee. Kasper! Zwaantje. Dankjewel. Ik ben ook opa, dat klopt helemaal. 22 al, jongens. Gaat veel te snel. Nou, de opening. Heyo at Hematu. Yeah. Sorry about that. I have a habit of slipping back into the Planko language. It's good to finally meet you in person. I'm Bernard. Although I insist you call. Het spel is wel leuk, ja, nou, gaan we het zien. Ik op computer vind ik hem ook super leuk, dus. And even then, only when I've tracked elephant dung into the carpet. As you know, I own several zoos, but I always like to show people the ropes here at my home. This is the first zoo I ever opened, and a source of great pride for me. And prides, thanks to a lion breeding program we ran in the 80s. But we're in the middle of a big renovation, and that's where you come in. Sadly, our old contractor had to retire after developing a fur allergy. Poor devil kept sneezing his dentures into the lion habitat. So, it's up to you to. En nu mag ik alles afmaken omdat zijn ondernemer gewoon ziek is. Omdat zijn, ja, hoe noem ik dat nou? Aannemer ziek werd. My headkeeper, Nancy Jones, will be lending a helping hand. Oh, she's a hard worker. And she'll expect you to be too. But I'm sure you'll get along like a house on fire, or even better, one that isn't on fire. Less shouting that way. Hello there. From that rosy, fresh face of yours, I'm guessing you're Bernie's new hire. Good. Now, I hope you're ready to ditch your diploma, because we're about to get really hands-on. But before we begin, Had ik een diploma of moest ik die nou nog gaan halen? Raar man, om dit spel best op PlayStation te spelen. And visiting some of our beautiful animals. We'll start by popping over and having a look-see at the grizzly bears in their habitat. Bezoek de grizzly bears. Waar vinden we die? Zoek het grizzlyberenverblijf. Oh, dat is hier. Ga naar de dierenkamer van de grizzly bears. Did you know that grizzly bears, also known as Ursus arctos horribilis, can hibernate for up to 7 months a year? Oh, but then again, given the chance, I think a lot of people would do that too. Select one of the bears and you'll bring up its information panel. Zoek het West-Afrikaanse leeuwenverblijf. See, now this is a fantastic way to get a close look at your animals. Okay, when you're ready, let's pop over to the other side of the zoo and take a look at the lions. I've marked their location for you to find. Zoek het legerverblijf. Panthera Zo'n leeg verblijf. or the West African lion to you and me. Lions are the most social of the big cats, Oh, and hier there denk can be ik. as many as 40 lions in a pride. Although prides of that size are pretty rare. Die is niet leeg, As Bernie volgens would mij. say, those lions are awesome. Which is precisely why I handle the training instead these days. Anyway, how about we get started on those objectives? Come on, let's head over to an empty habitat and see what needs doing there. What the fuck, hier dus. As you can see, it's a lovely space for animals, but it's missing a certain something. Well, two somethings.
warthogs. So I'd like you to adopt a pair of them. To adopt animals, we need to open the animal market, which is in the animal trading section. Oh, dit is... Oké. Markt voor dieren. Een There we are. knobbelzwijn. A pair of perfectly splendid warthogs for our zoo. Just select them and choose adopt. Normally, the animal exchange would be full of animals, but I've emptied out the market while you learn how it works. The last thing I need is you accidentally ordering a dozen elephants. Niet? Oh, ik dacht we gaan per ongeluk even When you olifanten adopt an kopen. animal, it's automatically placed in the trade center, where they're held until you're ready to move them into their habitat, which, as it happens, you are. So how about you move them into their new home? Zoek naar het handelscentrum voor When dieren. you ask for an animal to be moved into a habitat, your caretakers will go to the trade center, collect your animal, and deliver them to your selected habitat. I've marked the trade center's location, so let's go and watch the caretakers in action. Oké, zoek naar het handelscentrum voor dieren. Oh, wacht, handelscentrum. Moeten we gaan zoeken. Zo. Of hadden we die nog niet? Ik heb eigenlijk niet zo goed geluisterd. We moeten gewoon zoeken dus. Ah, daar staat hij ook. Well, as you can see, those caretakers don't hang about. They'll move those animals to their destination as fast as possible. Of course, normally we'd have to place the animals into quarantine before moving them into a habitat, but I am assured by a person of good standing that these warthogs are in the very rudest of health. Right, let's get the warthog's habitat finished up so we can keep them nice and happy. You see, each animal in the zoo has an overall welfare statistic, basically how happy they are. And that overall welfare statistic is itself comprised of 4 different areas. Nutrition, De waarde is social opgebouwd uit health, 4 onderdelen: habitat voeding, and sociale enrichment. gezondheid, verblijf en verrijking. Als je dieren selecteert, verschijnt dat info of venster. Dierenwelzijn dat we eerder zagen. Hoe het met ze gaat en zie je precies welke gebieden aandacht nodig hebben, maak je niet druk. Als je dat allemaal niet onthoudt, in de Zoopedia kun je altijd meer informatie vinden. Voeg voerstation toe. Let's start by making sure we're taking care of the warthog's nutrition welfare. To do this, we'll need to place a food station and a drinking station. Now, each animal requires a different Moeten we een type of feeding voerstation station. toevoegen? And for the warthogs, it's a small feeding trough. So let's add one of those and a water bowl. Oké. Kunnen we die niet hier binnen plaatsen? Of is dit... Nee, dit is echt een slaapverblijf. Wat is mooi. Je wil hem wel eigenlijk in zicht hebben. Dus je wil wel dat mensen kunnen genieten van deze prachtige dieren. Animals also require stimulation to keep them happy. Let's add a lovely mud bath for the warthogs to roll around in. That bath will count towards their enrichment welfare, specifically their toy enrichment welfare. Voeg een modderbad toe. Och, kloten. Hier kan hij wel. Oh, nice work. You've got a knack for this, I see. Now, our contractor had to leave in a hurry, so this place is in a feral Vind je deze stream leuk? Kan je natuurlijk ook zeker op dat duimpje omhoog klikken. En natuurlijk abonneren. Dat helpt ons. Ostrich habitat.
It's over near the hippos. En het is vlakbij de nijlpaarden. Of als ik weet... Oh, dat weet ik wel. Kijk eens, hier. Oh, before we actually start building our ostrich habitat, let's pause time for a moment. Dat kan in het echt ook. That's more like it. A quick break. Sometimes it's a good idea to pause the game whilst you're doing something which requires your concentration, because it'll stop the zoo spinning out of control while you're looking the other way. Let's keep the game paused while we get this ostrich habitat built. Okay, job number 1 here is to add a habitat gate before we complete the barrier. Every habitat needs a habitat gate. After all, how else would the keepers get in and out? Just make sure it's hooked up to the path so the keepers can reach it. Voltooi het begrenzing. Ja, maar hoe gaan we dit doen? Dat vond ik op PC ook altijd echt best wel kloten. We moeten toch eerst een omheiningdeur hebben. Oh, voeg een verblijfsdeur toe. Lekkertje, jongen. Mamma mia. Betaal om deel te vervangen. Omheining bewerken. Ah. Let's complete the perimeter barrier so we can adopt us some ostriches. I've marked out an area for you to use, so I'd like you to finish off the perimeter using the brick barrier. Good work. Klopt niet helemaal. Remember, before you can place animals in any habitat, it has to have a full loop of connected barrier. Now, you've probably noticed that guests can't actually see into this habitat at the moment. At least not without a stepladder. But seeing as they're banned, I'd like you to select a piece of barrier and swap out the brick for a glass barrier, so the guests can see in. There we go. Adding in more windows gives guests even more opportunities to see the animals in a habitat. It's always best to make sure the guests can get a good view into a habitat from the path they're walking on, because it makes them happy, and because this would be a pretty terrible zoo if they couldn't. The last thing Ik vind het ook een hele slechte zoomvraag. You see, when guests enjoy the view of an animal, they'll make a donation. Just make sure you put them in easy-to-reach places, like near a viewing point. Donation boxes are one of the main sources of income for the zoo, so make sure you remember them. Guak. Oké, het zal wel. Faciliteiten. Now, before we adopt our ostriches, you should unpause time. After all, if time's paused, then so are our caretakers, which will make it a bit tricky for them to deliver the ostriches. Adopteer een plaats 4 By struisvogels. the way, as well as pausing time, you can also speed it up. It'll run everything at 2 times and 5 times faster. It can be useful, especially if you're waiting for money to accumulate or for animals to be delivered to your habitat. Personally, I use it when I'm waiting for a brew to finish. All right, you've finished the habitat, so it's high time we adopted those ostriches, don't you think? Let's get 4 of them in here. While we wait for them to be collected by the caretakers and brought to the habitat, Eentje is goud you should beoordeeld. get it ready for them. Add a suitable feeding station, water station, and an appropriate food enrichment item. It's often best to place things like enrichments and feeding stations near to the habitat perimeter, so guests can get a really good view of the animals. Voerbak. En een watertrog.
see, the ostriches have somewhere they can really stretch their legs. Did you know they can actually run at 43 miles per hour? Oh, heaven forbid they ever escape. The speed camera fines alone would bankrupt us. Well, Bernie certainly seems impressed. Did he do his speed camera joke? Every time we get an ostrich. So, now we've made the ostriches' lives a bit better, let's do the same for the Ik keepers, moet shall daar we? dus. To make it easier for the keepers to feed the ostriches and hippos, we should build a new keeper hut. Keeper huts are where the keepers prepare the food for animals. So they should be placed near to the habitats to make sure the keepers don't waste their time walking when they should be looking after the animals. Zullen we een kleintje You need neerzetten? to rotate the keeper hut to get it to connect up to the path. Ik wil hem wel eigenlijk er precies in hebben. Is toch perfect? This keeper hut only has space for one keeper, but the larger keeper hut can allow multiple keepers to prepare food at the same time. Oh, but bear in mind that keeper huts and other staff facilities shouldn't be placed near to areas where there are lots of guests. Guests don't like seeing facility buildings and it can affect their happiness. Maar deze staat jij Negatively, niet in zicht. in case that wasn't clear. Something that all facilities, shops, and a whole host of other objects need is power. And that obviously includes your newly built keeper hut. So let's place a transformer next to it, shall we? Zullen we dat eens doen, mevrouw? Ongeldige draaiing. Oh. Ja, dat verklaart een boel. Lovely work. Now the keepers can start using the hut to prepare food. And thanks to where you've put it, they won't need to walk very far to deliver it to the ostriches and hippos. Let's get on to your next objective then. Bengal tigers. We want to adopt some, Zoek het but I'm afraid gemarkeerde there's nothing gebied. ready for them yet. Head on over to the plot of land I've marked out. It's not too far away. Voeg een verblijfsdeur toe. Righty, your Zullen we daar next eens job mee is to beginnen? build Want a dit vergeten ze hier habitat nog wel eens. from scratch. And concrete and glass, I expect. So, go ahead and build it. Just make sure the habitat includes that big hole we've dug. Oh, and don't forget to add a habitat gate to the barrier. Oh, and make sure the guests will be able to see the tigers. Zullen we gewoon beginnen met glas? Dat helemaal recht maken kan ik nooit of zo. Daar moet je echt heel erg je best voor doen en ik ben daar te slordig. Kijk, want dit gaat niet recht. Want we moeten zorgen dat dat gat erin komt. Dit is dan weer onnodig. Oh, het gaat helemaal fout. En wat zijn we vergeten? Inderdaad, een verblijfsdeur. Oh, er staat als eerst op je op het lijstje en wat vergeet je? Een fucking verblijfsdeur. Bernie takes safety very seriously at his zoos, so we should probably make sure those tigers can't jump out of their habitat, don't you think? The way we'll do it is by changing the height of the habitat's barrier. Okay then, let's select the habitat barrier and then jump into barrier editing mode. $3,70 meter. Now that the habitat is in place, don't forget to put down a donation box near to your viewing areas.
We need every dollar we can get. Especially as these tigers aren't exactly eating instant noodles for lunch. Okay, Adopteer that's en the plaats 2 habitat boundary Bengaalse complete, tijgers. the habitat gates in place, and most importantly, the tigers won't be able to jump out of it anymore. I think it's time we adopted those tigers. Eentje wordt al verplaatst en deze zit nog in het Whilst handelscentrum. our trusty caretakers Voeg een collect voerstation and deliver toe. the tigers, let's take a look at preparing the habitat for their arrival. We'll start Daan, with the basics. voeg meer toe. Add a Dat kan jij suitable niet. feeding station for them. This time, instead of adding a water bowl, let's try something different. Some animals need a pool in their habitat so they can go for a swim, but they can also use it to drink from. All you have to do is make sure the banks of the pool have a gentle slope so they can easily get a nice, refreshing drink. There's already a pool excavated, but you still need to fill it with water. You should do that by going into terrain and selecting the water tool. Dit is het toch? Yes, that'll do nicely. Of course, just like the warthogs and ostriches, these tigers will also need some enrichment. Why don't you add some suitable toy and food enrichment items into their habitat? Oh, sorry, ik was eventjes op mijn telefoon bezig. Voeg voerverrijking toe. Nee, deze hebben we al volgens mij. Een schuurkussen. Ik weet niet dieren kunnen echt overal mee spelen. Daar kom je echt achter met dit soort spellen. Okay, it's really starting to take shape. Verhoog het Now, welzijn the voor tigers will need a stevige shelter in their schuilplaats naar habitat 60. So they can hide from the guests, or more likely the bad Oh, weather. waar komt dat ook Although alweer? given that we're in England, you might want to Laten think we of that even just as normal weather. Go on, add a shelter to their habitat. You can either build one from various suitable bits and bobs, or if you like, just pop down the blueprint that I've already built for you. Deze heeft u nooit gebouwd, mevrouw. Daar mag u echt van dromen. Ik wil eigenlijk hem hier plaatsen. Waarom? Want hier heb je nog, zeg maar... Ja... Geen glas, zeg maar. Dan staat hij tegen glas aan. Dankjewel. Robert Worms, dank je. Want anders staat hij tegen het glas aan en dat is niet zo mooi. Oh, poor Dabs. I'm sure it can't have escaped your attention that the tigers look a bit miffed. That's because they aren't too keen on the type of terrain in their habitat. Select a tiger and bring up its information panel. Ik weet wat u wil. Ik heb dit op de PC ook al eens gedaan. Rightio. Ze hebben te weinig kort gras, That way you can view te the veel terrain lang information gras to see how en they te weinig feel about aarde. different types of terrain. That'll tell you what the tigers need more of or less of in this habitat. Okay then, open the terrain editing tool, select painting, and give them some more soil. Yes, that should help with the habitat part of their welfare. Te weinig aarde hadden ze, hè? Dit noemen ze verven. We gaan het terrein even verven, jongens. Aan de go. Right then, all animals need plants and trees from their own biome or continent. You know, deserts, savannas, or Asia, Europe, that sort of thing. It looks like these tigers need a few more plants in their habitat. To get a perfect fit, use plants from the rainforest and temperate Natuur. biomes that are native to Asia. Although if you Daar gaan have we to, you can boompjes get away with plaatsen. using just one or the other. The tigers will also want Oh, a certain amount of gaat their helemaal habitat fout to be vandaag. covered by those plants. Natuur. To find out which plants to use and how many, select a tiger and go to the Environment tab. Wat moest nou? Now, as you can see, some of the plants currently in the habitat aren't quite right for the tiger, like the wattle bushes. Afrika doen You we can gewoon. remove them if you want. You can find all of the plants you need in the nature section, and you can use the filters to only show the types of plants you want to see.
In this case, that's plants from the rainforest or temperate biomes. Ik meen dat, want we hebben een beetje een Afrikaans ding. Een bananenboom, ja! Oké dan. Dat is knap. De dingen die onrealistisch staan, gaan we straks vervangen hoor. Hoe is het met hun verhoog het welzijn van planten? Oh, dat was bijna 90%. Misschien willen ze verschillende planten hebben? Er zijn ook bepaalde dingen niet goed gegaan. Waar is die tijger nou heen? Bedekking 68%. Planten is nog steeds 86%. Dat soort planten en de bedekking die je levert is geschikt voor dieren. They say that good fences make good neighbors. I guess that's doubly true when one of the neighbors is a Bengal tiger. Still, those tigers look so happy that I doubt they'd leave, even if you did poke a hole in their fence. Oh, but for heaven's sake, don't test that theory. Right. Oh, Let's kloten. head over to the Indian peafowls. I've been told that we need to improve Ja, their even wachten social mevrouw. welfare. Ik heb het weer helemaal verkeerd gedaan, zie ik. Want we hebben het in Afrika helemaal verkeerd gedaan. Want ze hebben Noord-Amerikaanse planten nodig. Continent, Afrika weg, oprotten ermee, die erop. Maar nu heb je geen items meer. Nu kan het zich even lekker meer boeien. Nou ja, jammer dan. Zoek het gemarkeerde gebied. Oh, ik ben er. Just find one of the peafowls and select them to open their information panel. Then we can have a good gander at how they're doing. Although technically, I suppose gandering would just be for geese. Oké, we moeten een diertje zoeken. Ah, daar loopt er eentje. Oh, adopteer 3 blauwe pauwen. Eerst moet ik hun... Expand their social welfare and we can get a bit more detail. Ik kan zo toch geen... Adopteer 3 blauwe pauwen. Laten we eerst even wat korter gras maken voor ze.
Oh, dat hebben ze te veel. Ik hoop dat de pauw hier blij van wordt. Ja. Sociaal welzijn. Now they've clearly got plenty of space and they're not stressed, but it looks like their social group isn't quite right. So let's find out more. Head over to the social tab to see what's wrong. Right, as you can see, the peafowls need their population to be larger. To solve this little problem, you'll need to adopt 3 more female peafowls. Ja, dat wou ik al, Off you mevrouw. pop to the animal market then. In handelscentrum, kom maar allemaal binnen, jongens. Handelen in dieren mag wel, handelen in mensen mag Good work on niet. those peafowls. I expect they'll be delivered soon. But sadly, it sounds like our snow leopard is a bit grumpy. Let's head over there and see what's wrong with her. Wat is er nou weer met de sneeuwluipaard? Die is zagrijnig. Omdat er natuurlijk helemaal geen sneeuw is bijna hier. Just like people, animals can suffer from stress if things aren't quite right. You know, like when you see someone put in the milk before the tea bag. In the case of these snow leopards, they're a bit stressed by their lack of privacy. You can lower their stress levels by swapping out the normal glass barrier by their cave for one-way glass. It's not a cheap option, but I think they're worth the expense, don't you? This will give the snow leopards somewhere to go when they want to get away from the prying eyes of the guests. Of course, when an animal isn't in its natural biome, it's probably going to be too hot or too cold. Unsurprisingly for the snow leopards, it's too hot, even with the terrible British weather. You should help cool it down by adding some coolers to their habitat. But let's start by opening up the temperature heat map and having a look-see at the temperature in the leopard's habitat. Open de issue kaart. Hoe doen we dat eigenlijk? Ingedrukt houden. Dat doet het niet. Oh zo. Wacht, is mijn controle nu alweer stuk. We already have one cooler in there. Heb Let's net een pop some nieuwe. more down and get as much of the habitat as chilly as we can. Luckily for us, this habitat already has power, but you'll need to make sure of that in the future. Just so you know, if any part of a habitat is powered, then the whole habitat will be powered. Dat klinkt logisch. You can find heat maps for all sorts of helpful things, so do be sure to explore them and make good use of them. Huh? It'll take a little while for the temperature to adjust once you've added coolers or heaters, but now we've got the coolers in, we can address the leopard's terrain welfare. You see, what the leopards really want in here is snow and rock, so let's make that happen. We moeten het welzijn nou 100% krijgen. Het verblijf. Een stevige schuilplaats mist hij. Wat moesten we eigenlijk doen bij terrein? Terrein, verfopties vind je onder terrein. Ja, maar... dat was toch niet het probleem? Kijk, dat was het probleem niet. Want er is gewoon eentje ontsnapt. Het spel glitst een beetje, heb ik het idee. Want net was dit nog helemaal heel.
Ja, nee, weet je hoe dat komt? Omdat die stenen opeens weg zijn. Dit spel klopt echt nog niet. Maakt ook niet uit. Hij mist een stevige schuilplaats, maar hij mist nog meer. We moeten even naar het terrein gaan. Dat wil dit spel zo graag. Terrein, een stevige schuilplaats. Hij heeft te lang gras, dus laten we daar maar gewoon sneeuw neer pleuren, want er is inmiddels ook een sneeuwluipaard. Ben je zo blij? Het is nog steeds te lang gras. Now then, all of that should Maar- give you a pretty good understanding of how to make animals happy. So I'd like you to go and check on all the other animals in the zoo and fix up any issues with their habitats. That'll increase the average welfare of the animals across the whole zoo. And that average welfare is a very important statistic. Now, to quickly see how all your animals are doing in the zoo, you should head to the animal section of the zoo management screen. As you can see, this list shows you the animal's overall welfare. So if something's amiss, then you can quickly pop over to them using the locate tool. Right, I'm off for a cuppa, while you make sure all the animals are well looked after. Zijn levensverwachting is niet al te hoog. Er gaan straks dieren dood hoor. Zijn welzijn is gewoon 91%. Dat doe ik helemaal, dat doe ik helemaal niet goed. Oh, hier gaat wat mis. Hier zijn ze niet zo blij met het verblijf. Oh. Ja, er is ook weer wat mis, zie ik. Reinigheid verblijf moet worden schoongemaakt en bevat ziekte bedreigend. Oei. Personeel. We hebben personeel nodig. Verzorger toegewezen, dierenarts roepen, dit verblijf is nogal kaal. Hoe gaan we dit doen? Verzorger roepen, monteur roepen, dierenarts roepen. Ik wil daar nog een keer naartoe. Want we kunnen dan ook direct wat aan het verblijf gaan doen. Wat missen ze eigenlijk? Want dan moet ik eerst even bekijken. Hè? Het verblijf is nogal kaal. Zeiden ze dat nou? Nou ja, blijkbaar wel. Reinigheid klopt niet. En planten vinden ze wel mooi. Ik hou ook wel van een beetje planten. Zullen we wat mooie planten neerzetten dan? Oh, alles gaat nog. Wat jeuk nog. Laten we die even weghalen. Zo. Hoe staat het nu met hun welzijn? Meneer de ringstaartmakie. Hoe is het met u? Welzijn is 98%. Dus wat zitten we hier in godesnaam te doen? Nou, het verblijf is 99%. Ze vinden alles fantastisch. Behalve nog iets meer planten. Nou, dan regelen we dat gewoon. Hartstikke idee. Pleuren we die hier nog neer.
Wat wil je nog meer? Wil je nog een boompje hier? Kan allemaal geregeld worden. Klim maar uit je verblijf. Is het best om te doen. Oké. Levensverwachting van bepaalde dieren zijn niet al te hoog. Kijk, hier hebben ze een probleempje met verrijking. Ze hebben niet genoeg verrijkingsitems. Nou, dan gaan we dat even regelen. Voerverrijking. Oké, hoe staat het er nu met hun dinges voor? Verrijking is dat welke dan? Voerverrijking in verblijf 0%, speeltjesverrijking. Nou, daar gaan we dus nu mee bezig. Laten we eerst met voerverrijking gaan beginnen. Daar hebben we een DLC-pakket voor nodig en die hebben we simpelweg niet. Maar ik heb voerverrijking in jullie verblijf gezet, hond. Zo. Hun welzijn is gewoon niet goed. En dat komt omdat ze bijna geen speeltjes in de dingen hebben en geen voerverrijking. Het is nu 82%. En als wij hier nou even ons best doen. Ben jij wel een blije olifant? Jij bent ook geen blije olifant. Olifanten zijn nogal kieskeurig. Misschien moeten we de olifant ook maar beter gaan onderzoeken. Want dit wordt niks voor de olifant zo.
Ben je nou nog steeds een depressieve olifant? Ze wordt wel iets beter met de speeltjes, maar... Laten we dan gewoon maar meer speeltjes toevoegen. Ik zit nog wel een beetje met die voerverrijking in mijn hoofd, want ja, dat wil je ook eigenlijk goed hebben. Want ze zijn gewoon eigenlijk nergens blij mee. Weet je, laat de olifanten maar gewoon lekker doodgaan. Ze zijn nergens blij mee. Misschien moeten we de olifant gewoon maar beter onderzoeken of zo. Deze wil een heel laag welzijn. Voeding is goed, sociaal. Hij heeft heel veel stress. Misschien moeten we de omheining even bewerken. Ja, wacht, nee. Ik weet hoe dat moet. Dan moeten ze stiller zijn. Moeten we een stiltebord hebben. Dat ze rustig stil moeten zijn voor de diertjes. Informatie. Nee, dat is het niet. Is dit het misschien? Vinden we misschien hier... Oh, god, gloeiende gloeilampen. Het niet storen bord. Hier moet de stress minder van worden. Ja, verrijking heeft hij alleen niet, zie ik. Voerverrijking. En als ik dat neerzet, dan is het zeker weer niet goed. Ik kan op PC zien wat voor wie is, maar dat kan hier niet op. Nou, verrijking gaat wel omhoog, alleen voerverrijking is wel een dingetje voor deze beesten. Kijk, voerverrijking gaat niet omhoog. Ik weet niet hoe dat kan. Zou dat misschien een reden hebben?
Koelers. Slaapplekjes. Voerverrijking. Misschien moeten we de verzorger bellen? Want het is natuurlijk nu nog allemaal leeg, ga ik vanuit. Dus kijken wat zij nu gaat doen. Wat heb je nou gedaan dan? Helemaal niks. Het wordt steeds gader. Ze hebben ook geen stevige schuilplaats, zie ik nu. Dus laten we die ook maar even regelen. Oh. Dit gaat een beetje mis. Verplaatsen. Nu hebben jullie wel een stevige schuilplaats. Maar hij is niet groot genoeg. Hij is niet mooi. Het is niet mooi. Hier kunnen ze niet meer leven. Deze vind ik te groot of zo. Ben je hier wel blij mee, vraag ik me dan af. Ja, hier zijn ze blij mee. Alleen de verrijking, ja, dat is dan een nadeel, maar... Dat is niet anders, zeggen we dan. Doelen hebben we gehaald. Hij is toch maar 83%. Maar welk dier is dan zo verdrietig dat hij hier moet leven? Ik zag hem net alweer voorbij komen. Ja, dat is die verdomde olifant. Laat die olifant maar lekker steken, hè? Even kijken. De zebra's zijn weer eens niet blij. En waarom zijn de zebra's niet blij? Omdat ze hetzelfde probleem hebben als de olifanten. En als je het er allemaal neerzet, vinden ze het nog steeds niet goed. Daar eindigt dit op. Was die niet leuk? Zo. Oh, daar moeten we een DLC voor hebben. En die wil ik niet. Wat is de zebra niet blij?
Oh, je kan de verzorgers hierop toewijzen. En dan hopelijk komt er dan eten in. Dit verklaart een boel. Zij staan nu op 75%. Als het goed is gaat de voerverrijking zo ook omhoog. Maar dat is even wachten. Als het goed is dan, hè. Ik ben ook maar wat aan het doen. Ze leven blijkbaar samen met de giraffe. Altijd leuk. Kijk, daar komt nu eten in. Oké, loop jij ook maar even naar die speeltjes toe. Nee, dat is niet de bedoeling. Ja. Dat moest niet. Je loopt gewoon naar de gaan, vriend. Dit moet niet. Maar zit nu nog steeds niks in die speeltjes. Laat ze maar lekker wegrennen. Het is eventjes afwachten. Ik ben zelf ook niet goed in dit soort spellen. Is er nou al iemand bij dat ding geweest? Nee. Moet nog komen, denk ik. Komt er dan nog iemand aan met 2 poten, zeg maar? Er moet toch eten in die dingen komen? Hey, loop weg! Er is hier helemaal niks te beleven. Gevaarlijk dier ontsnapt. Wat erg. In de gedrukt houden. Hi. Hoe kom je hier ook bovenop? Hoe heb je dat voor elkaar gekregen? Nogmaals, het is niet bijzonder. Want die stenen zijn gewoon nog niet goed. Ik bedoel van, ik wil jullie selecteren. Maar dat kan ik niet. Want dat is geglitcht. Want hier zat gewoon een dak boven en opeens is dat dak weg. En je kan er niks tegen doen. Dat maakt het zo verrekte irritant. Ja, ik kan er blijkbaar wel iets tegen doen.
Je moet toch wel allemaal voor hun leven rennen. Dat maakt het spel minder leuk. Bijvoorbeeld hier baal ik dan ook van. Je kan gewoon geen kant op. Deze omheining moet gewoon weg. Tadaa! Kan niet meer wegrennen in ieder geval. De schildpadden hebben een laag welzijn. En waarom hebben jullie een laag welzijn? Sociaal. Stress. Maar ik heb hier toch net van die borden geplaatst. Mensen kunnen ook helemaal niks. Faciliteiten. Mensen moeten ook altijd veel praten bij die schildpadden. Die schildpadden willen dat gewoon niet. Dus opgerot stil zijn, potverdikkie. Deze is stil voor mijn schildpadden. Dan ga ik deze omheining veranderen. Kijk, nu heb ik dat probleem opgelost. Alleen dat verandert ons doel denk ik niet. Oh, dat is 87%. We hoeven er nog maar 3% bij. En dan gaan we even kijken naar welk dier we dit keer naartoe gaan. Dan hebben we een probleem met verrijking. Ja, dat zal waarschijnlijk ook weer eten zijn. De olifant vindt het ook niet zo fijn. Maar hij kan bij de olifant niks goed doen. De hoeveel speeltjesverrijking is maar 23%. Oh, maar dit is het beste olifantenverblijf. Zoals je ziet heb ik hier allemaal al speeltjes neergezet, maar de olifant vind ik over het algemeen weinig leuk. De olifant is een heel kieskeurig dier. Waar wordt de olifant blij van? Nog steeds is het maar 23%. Wat kan je goed doen voor de olifant, vraag je me. Nou, niet veel. Kleuren maar gewoon dingen neer voor ze. Ik heb een ander idee. Laten we de olifanten maar gaan onderzoeken. Hier word ik wel een beetje moe van. Hebben we al zo'n onderzoekerscentrum?
Ik zag net trouwens dat over 15 minuten de game uitgaat, maar ik denk dat dat wel wordt opgelost. Laten we eerst even alle personeelspaden bekijken. Hier loopt wat. Oké, en dan als we hier een faciliteit voor onze verzorgers inzetten. En wat hebben we dan nodig? Personeel. Oh. Quarantaine hebben we niet nodig. Ja, dat hebben we wel nodig, alleen nu niet. Onderzoekscentrum. Laten we er een kleintje bij zetten. Oh, we hebben nog meer pagina's, zie ik. Nou, en dat is dan eventjes afwachten. Want dan kan je allemaal speeltjes inzetten die voor die bepaalde dieren zijn, zeg maar. Is voor hun leuker en voor mij ook, want dan maakt het de zoektocht al wat makkelijker. Oh, eventjes die benen strekken. Het gaat alleen maar verder omlaag en we hoeven eigenlijk nog maar 5% erbij. Laten we even kijken of we nog van die kleine probleempjes op kunnen lossen bij bepaalde dieren. Dus bij de Bengaalse tijger bijvoorbeeld. Daar lijkt het erop dat hij ook totaal niet blij is met zijn verblijf. Kijk, planten, ja, dat is wel een dingetje. Plant is nog steeds maar 54%. Ik had het idee om het hier zeg maar een beetje mooier te maken. Deze dieren hebben natuurlijk ook recht op hun privacy. Ben je hier als tijger een beetje blij mee, vraag ik mij dan af. Maar hij wordt steeds vrolijker, alleen zijn stevige schuilplaats vindt hij maar niks. Nou, hij vindt het wel wat, alleen zoals ik nu ook kan zien is hij niet heel lekker geplaatst. Gevaarlijk dier ontsnapt, hoe kan dat nou weer? Hoe kan jij nou weer ontsnapt zijn? Dat is helemaal niet raar.
We moeten in de hoogte omhoog. Oh, wacht. De omheining is hier nog helemaal niet af. Gaan hier ook wel normaal. Tada, die kan er ook niet meer uit. Er was net wat. Waarschuwing over dieren. Maar dit dier... Temperatuur is nu een ding. Dit dier heeft altijd wat te zeuren. Dier is koud. Ja, en nu is het goed. Dit dier weet het gewoon niet meer. Maar hij is wel blij met zijn speeltjes. Ik wil dat nog eventjes meer doen. Verrijking is in ieder geval nu 50%. Gaan we weer even naar ons doel bekijken. Ons doel is geheel 90% krijgen. Dat staat nu op 86%. Dat wordt nog eventjes wachten dus. Dan zien we dat hun een probleempje hebben. Maar kijk, dit dier dat gaat op en neer joh. Het lijkt erop dat zijn verblijf gewoon echt niet geschikt is. Wacht, ik ga de omheining aanpassen. Schildpad lijkt wel bevroren zo. Hij is niet zo blij met het terrein. Hij heeft lang gras nodig en zand. ...87% hebben we nu. We moeten er wel echt ons best voor doen. We moeten de planten nog eventjes aanpassen, zie ik. Hij gaat over 5 minuten wel uit. Bijzonder, want ik zit op het goede account.
We gaan even kijken hoe dat kan. Oh, planten 0% opeens. Hij is nu opeens totaal niet blij. Oh, hij houdt juist niet van planten. Temperatuur is nu alleen een beetje kloten. De temperatuur zakt opeens wel enorm. Dier is te koud. Koelers, koelers, koelers. Nou, die kan je dan uiteindelijk ook warmer zetten hoor. Wat vind je die dingen? Bij faciliteiten misschien? Laat ik het maar eventjes op pauze zetten. Voordat het dier straks echt doodgaat gewoon. Omdat ik gewoon geen idee heb wat ik aan het doen ben. Kijk hier. Het staat hier wel. Ik weet het, maar jullie voerverrijking is gewoon echt een ding. En dat is iets wat ik niet zo snel kan aanpassen. Oké, laten we even verder kijken. Het voerstation kan niet bereikt worden. Maar waarom kan dat niet? Maar er zijn twee dingen. Goed zo, meneer. Loop maar naar binnen. Dan doet het uiteindelijk gewoon helemaal niks. Logisch dat die slow feeder dan niet te bereiken valt. Dan verplaatsen we hem. Dierenartsonderzoek voltooid. Van de schildpad. Van de schildpad. Waar vinden we die schildpadden? Dat is hier in de buurt. Kijk, hier zijn de schildpadden. Oh, ja, daar ging het spel. Ik kan deze content niet, maar ik wil het gewoon gebruiken, potverdikkie. Oh, mijn internet. Oh.
Oh, mijn internet doet het niet. Op mijn computer wel, alleen op mijn PlayStation niet. En dan gaan we even kijken hoe dat komt. Want hij hoort het via deze kabel gewoon te doen. Het is logisch dat... Zo, nou daar zijn we weer na een korte onderbreking van de stream. Ben we back. En gaan we Planetzoo weer opstarten. Oh, opstarten hoeft niet eens. Want we zijn er nog. Zie ik. Alleen het probleem van voeding gaan we niet oplossen. Er is gewoon echt niks bijgekomen. Grizzlybeer heeft een laag welzijn. Hij heeft 0 ruimte. En hoe komt het dat jij geen ruimte hebt, vriend? Vertel het eens. Waarom heb jij geen ruimte, jongen? Staat er iets wat jij hier totaal niet kan gebruiken? En als ik hem nu weer op play zet, dan gaat het opeens weer goed met je. Bijzonder. Ja, en dan heb je opeens weer geen planten. Ik wil planten eigenlijk wel 100% krijgen bij die dieren. Het hoeven ook niet immens grote bomen te zijn natuurlijk. De kwaliteit van zijn laatste eten was niet best, zie ik. Laten we de tijd even sneller maken. Dan zijn onze prachtige dieren weer mooi aan de gang. Eventjes een foto maken van mijn grizzlybeer. Dit kan niet zo mooi. Oh, dit is een foto van de achterwerk van de grizzlybeer. Dat moeten we niet hebben. Eet jij maar lekker. En als het goed is heb ik dan een hele prachtige foto van mijn grizzlybeer. Nee, niet mooi genoeg in ieder geval. Maakt ook niet uit.
Hij heeft 0 verrijking. Speeltjesverrijking. Zie je wel echt een probleem op het verblijf. Je krijgt deze mensen niet makkelijk blij. Hoe staan jullie tegen dat soort speelgoed aan? Verrijking. Dat is wel een probleem, zeggen we dan. Er is geen voerverrijking in het verblijf. Oh, en zo moet je dus... Oh. Zo maken we ze wel blij. Speeltjesverrijking in verblijf. Is dat niet best? Zo, verrijking is nu 100%. Als we dat nou even bij elk dier doen, dan zijn we er ja zo doorheen. Wat doe ik nou dom? Onderzoek dierenarts. Ik weet even niet voor welke, want dat hebben we iets te snel geskipt. Waar heb ik de olifanten? Hier. Want ik heb hier zomaar ergens dingen neergepleurd, maar dat hoeft natuurlijk niet per se. Hij heeft geen stevige schuilplaats. De olifant wil een stevige schuilplaats. Dat is wel een hele stevige schuilplaats. Maar er zijn niet... dit is het. De olifant is in ieder geval blij. Oh. Hij heeft geen ruimte meer door dit ding. Ja, dat is dan pech. Wegverblijf. Maar kijk, dit is weer zo'n bug. Want dit was allemaal bedekt. Oh nee, niet. Maar waarom moet het zo groter zijn? Kunnen we hun stevige schuilplaats niet bedekken of zo? Een verblijf is te klein voor zo'n groot ding. Kijk, hun welzijn. Sociaal. En nu is ruimte opeens geen probleem? Deze willen wel Afrikaanse... We hebben dus nog een olifantje nodig. En die zijn niet op de markt. We hebben geen olifant op de markt. Schandalig. Nou ja, dat is dan nog niet het ergste, denk ik.
Waarom is jouw welzijn zo dramatisch? Gras en aarde. Je hebt eigenlijk gewoon aarde te veel. Daar komt het op neer. En nu heb je nog steeds aarde te veel. Oké, dat is top. Ruimte zit aan de korte kant. Verrijking is wel echt een probleem bij jullie. Een modderbad. Wat vinden jullie daarvan? Zijn jullie het eens met een modderbad? Ja, daar ben ze het wel aardig mee eens. Grote ton voer. Een grote bal. Een tol. Kijk eens, jee, maar daar zijn we zo lang mee bezig geweest. To say that you've passed the first part of your training with flying colours. There's still lots more to learn, but we'll have to head to another one of Bernie's zoos for that. If you want to grab your passport, we'll head off, shall we? Sounds like you've got the whole zoo purring away nicely. Well, purring, grunting, screaming, booming. All the appropriate noises. I guess I was right to hire you, huh? Don't tell her I told you, but Nancy wasn't sure you'd even last the morning. So, we're happy this is working out. And Nancy owes me a foxy coffee. As strange as it seems, considering we just met, when I look at you, I feel like you're the child I never had. After the one I did have, obviously. But you see, zookeeping's not for my daughter. Don't get me wrong. Emma absolutely loves animals, but she set her sights somewhat higher. Wants to save the entire planet. I'll just settle for saving a couple of species. And maybe having a type of frog named after me. Oké, wat was nu de bedoeling eigenlijk? We hebben eigenlijk alles al gehad. Als het goed is hebben we dan een nieuwe dierentuin gehad, toch? Planetzoo. Ja, dit behoort ook nog tot het tutorial. Het apenproject. Lekker naar de monkeys toe.
Welcome to Madagascar. It's quite the change of scenery from dreary old England, huh? Apart from the weather, I suppose. They don't call these places rainforests for nothing. The zoo you'll be working in is an ape sanctuary, where we're doing vitally important conservation work. Not just for apes, but for all kinds of species. But apes, well, apes are some of the closest relatives to humans there are. And yet, the way the world treats them is like, well, very much like some of us treat our actual relatives. Anyway, that's why I'm determined that our operation here does some good. If we can all leave some part of the world in a better state than we found it, we'll have lived lives worth living. And speaking of states, I have a horrible feeling I left the house in a right one. When I get back, I expect my life won't be worth living at all. What do you think of Madagascar then? Bit warm for my taste, to be honest. Anyway, this is Bernie's primate sanctuary. It's not just primates, though. We've got all sorts of animals. So why don't we go and have a look at some of them, eh? We'll start by taking a look at the red-ruffed lemurs. They're the ones that look like they should be in a Shakespeare play. Come on, let's head over to them. Oké, daar naartoe dus. Red-ruffed lemurs are found in the rainforests of Massawa. That's in northeast Madagascar. They can actually live anywhere from 15 up to 25 years. Fancy that, eh? Okay, when you're ready, let's go find our Bornean orangutans. The Bornean orangutan is such a marvellous creature. They're always a big favourite at any zoo they feature in, and they're also the biggest tree-dwelling animal on the planet. Assuming you don't count any lions that got stuck up one. Oh, why don't you take a better look at them? Open up their information panel and go into the animal camera. Aren't they just incredible? Ja, mevrouw, ik vind het enorm When interessant. you're ready, let's go and have a look-see at some of our beautiful bonobos. They're quite the characters. Stop de dieren in het verblijf. It looks like we've arrived just in time. One of the habitat's barriers has collapsed. And wouldn't you know it, one of the bonobos has made a run for it. We'll need to catch them. But before we do, we should box up the other bonobos to stop them escaping too. Select the habitat boundary to bring up the habitat information panel. Good. Now open the Animals tab. Box up the remaining bonobos with Box All Animals. Now, we'll need a vet to recapture that escaped bonobo, but it seems our last one left to do some research in the wild. Not an ideal situation. So, we'll need to hire a replacement sharpish. Go into the Staff tab of the browser. You can find all of your staff in here, but there's no time to go looking at their particulars at the moment. Hire a vet. Een dierenarts. Now place the vet on one of your paths. Great. Now let's deal with our escapee before they can cause too much havoc. Use the animal alerts to jump to the escaped bonobo. Then press Call Vet to... Yep, you guessed it. Call the vet over to capture it. Okay, that's a relief. So while the vet deals with our bonobo friend, let's go fix up their habitat so they can't escape again. Head back over there. As you can see, the barrier's collapsed. Someone's taken their eye off the ball, obviously. Let's get this one replaced. Select the barrier and then we'll edit it. Delete the broken section of barrier and replace it with a brand spanking new one. Maar welke is kapot dan? Ja.
Jij bent duidelijk kapot. Deze is te groot. Maar dit werkt niet zoals ik het nu wil doen. Vervang de verblijfsmuur. Ja, dat is nog niet zo makkelijk als dat ik dacht dat het ging worden. Oh, wacht. Ik zie hier al wat. Good. Now that we've done that, we need to make sure to add climb-proof barriers to the top. That way the bonobos won't be able to climb out. Just make sure you've got the correct piece of barrier selected when you do that. Okay, so go into the options section and select which side the climb-proof barrier needs to go on. And don't get it wrong. We're more worried about bonobos climbing out than guests climbing in. Nicely done. And I think it's high time we unbox those bonobos, wouldn't you say? The poor mites will get sad if we leave them in there for too long. Select the habitat barrier to bring up the habitat information panel again. And then open the animals tab. And finally, use unbox all animals. Neem 2 monteurs out. aan. I expect some of them are bursting for the toilet. So, it turns out that as well as the old vet leaving, the zoo's mechanics did too. We'll need to hire a couple of new ones so we can help stop any more breakouts. You see, mechanics do all sorts of helpful things around the zoo, but one of their most important jobs is taking care of the habitat barriers. Levin Without 2008. mechanics around to repair them, the barriers will crack, crumble and fall down. And before you know it, we'll be overrun with escaped animals. Head into the staff tab of the browser again. Oh, gosh, we have been busy, haven't we? Good work there. I'm off for a cuppa. Oh, I think Bernie wants a word with you. Volgens mij wil Bernie mij spreken. Zoek een gemarkeerd gebied. I hear you had a bit of an issue with an escaped bonobo. The main thing is that you dealt with it swiftly. And more importantly, without the animals stealing someone's clothes, putting them on, and then walking out of the front gate. Even wachten, want volgens mij is hij nog niet gemarkeerd. Oh jawel, toch You wel. see, another key responsibility for our vets is animal research.
Researching animals allows vets to unlock new enrichment items, additional information for our education resources, enhanced breeding programs, and improvements to food quality. The animals' food, not the vets. It'll take more than a research grant to improve the staff canteen. Personeelsfacilities. Anyway, as you can see, research is a key part of running your zoo. In order for a vet to undertake research, they require a research centre. And once again, that's something that this zoo is missing. So let's build one. I've marked out an area for you to put it. Now, you've probably noticed that there's already a building where I want you to build the research centre. Don't worry. You see, the building that's currently there is actually a hollow shell. So we're able to place our new building inside of it. Oh. If you select the research centre for placement and then hover over the shell, you'll see that it asks if you want to add the research centre to the existing building. Oh. Ik heb dat gebouw verwijderd. Now select the building to add it to it. Oh, but that won't place it just yet, though. First, we'll need to rotate our research centre so it automatically connects to the path when we place it. Right. Splendid work. Ik heb dat gebouw verwijderd, ik dacht dat het niet hoefde. Begin de ringstart maken te onderzoeken tot niveau 5. Oh, by the way, it's worth noting that the vets will only do research when they're not required to do any other jobs. That said, you can change what jobs a vet does via their information panel. But let's not worry about that just now. So, let's get our vet researching ring-tailed lemurs. Pop open the access menu, head Tot into niveau Management, 5? then go to the vet research section. Oh, wacht, we mogen gewoon een nieuw gemarkeerd gebied gaan zoeken. Actually, thinking about it, I'm not sure we've got any education boards or speakers by the lemur's habitat. Let's head over there and add some, so our guests can learn all about the furry little delights. First off, let's pop down 2 education boards. Place them on the habitat barriers at a height that guests can see, or, if you like, pop them down on a stand. Educatie. And from the drop-down list, select ring-tailed lemur. Although I'm sure that last part was obvious. When you link an education board or a speaker to an animal, you need to make sure that said animal is close by. If it isn't, the guests will get confused and won't learn as much. Okay, now that they've been put into position, we have to tell them what animal to display information about. Select one of the education boards to bring up the information panel. Nou, grapje, de ringstart maak je natuurlijk. Dan plaatsen we hier ook. Ik heb hier eentje geplaatst, hè, ja. Nou, zetten we dan ook de ringstart maken op. En dan moeten we nu speakers gaan plaatsen. Let's pop down a pair of speakers. Speakers play audio to the guests, so they can learn while they look at the animals, instead of having to go through the laborious process of reading. Oh, one thing to bear in mind is that it's important not to put the speakers too close together. If you do, the guests won't be able to understand what's being said. Ze staan niet dicht bij elkaar, heb ik het idee. Now we simply need to link the speakers to the ring-tailed lemurs, just like you did with the education boards. Fantastic! Oh, it's worth remembering that education boards and speakers both need power to work. They won't do much good without it. Oh, it looks as though our vet has completed their research on ring-tailed lemurs. We'll need to collect the results. Head back into the vet research area to take a look at their findings. Go on, collect your research rewards. Just so you know, vets will continue to research an animal even after successfully completing a research level. I suppose when you're in the zone, you're in the zone. The fuck was dat nou? Ik moet de ringstart maken, selecteren. Well, now that we've enriched the lives of our guests, let's enrich the lives of our ring-tailed lemurs.
Some animals, like lemurs, will have a climbing need. That means they have a requirement for a certain amount of climbing space, and you can fulfill that requirement by building them a climbing frame. Let's find out how much more climbing space our lemur friends need, shall we? Waar zijn er een Select staat? one of Maar them het is and bring super up their information panel. De dierentuin is al lange tijd gesloten. Dat is mooi, maar ik ben op zoek naar mijn ringstaartmaakjes. Oh, er loopt er eentje. Next, hop over to the terrain tab. Te weinig zand. Now, as you can see, the lemurs need quite a lot more climbing space. But as it happens, I've already got a climbing frame blueprint built for you. So you can either pop that down or build one yourself from scratch. By the way, it's not always just climbing needs that you have to worry about. Other animals might need a certain amount of water in their habitat so they can go for a swim. They certainly do keep us on our toes. Oké. Nee, dat moet niet. Hier naartoe. En dan moeten we beklimbaar. Ik wil er niet eentje van scratch maken, dat vind ik niet leuk. Oh. Je moet wel een beetje tactisch plaatsen. Oh, that's a great climbing frame for them. They're going to absolutely love it. Do you know what would make them even happier, though? Nicer food. But that's true of all of us, though, isn't it? You can unlock better quality food for animals through research. Luckily, we've already unlocked some for the lemurs, so all that remains is to make sure they get served it from now on. Let's bring up the habitat information panel by selecting the lemur habitat. Lovely. Now select the Animals tab. Oh, dat kan. So, a Dat wist new ik helemaal niet. climbing frame and better food. Oh, you've really spoilt those lemurs rotten. Now, I think it's time we looked at one of the zoo's most important responsibilities. Releasing animals into the wild. You see, when we feel an animal is ready, we can release them into the wild. But what makes an animal a good candidate for release? Well, their age is an important factor. I mean, we can't release an animal that's a juvenile, just as we can't release one that's gotten too old. They'll also need to be fertile. After all, the idea is to repopulate the wild, so the best candidates will have a high fertility gene. And together, the age and fertility of a candidate will determine how many conservation credits we'll be rewarded when we release them. Now, conservation credits are vitally important. They're the lifeblood of your zoo, because earning them allows you to adopt even more animals. And what's more, the animals you can adopt will be of a higher quality. So, with that in mind, let's pop over to our orangutan habitat. I'd like you to find Agang, the Bornean orangutan, in the habitat and select him, please. You can go through each orangutan in turn, or select the habitat barrier, go to the Animals tab in the Habitat Information panel and find him in the Animals list. Agung. Nee, dat moet niet. Ik moet Agung hebben. Agung, kom maar. Dat kan jij niet. Zet Agung in het wilde. Ja, maar dat kan niet. Oh, dat kon wel. Uitzetten. Oh, dat zijn best veel. It's sad to see him go, but he'll be happy out in the wild. And he's a wonderful candidate for release. Young, strong and fertile. Excellent work there. You've definitely got potential, you know. Hey. I see you've been doing some homework.
Although it hardly seems like work when you're learning about something as adorable as a ring-tailed lemur. I imagine I'd have got much better grades at school if there'd been less algebra and more aldebra. Tortoises. Bouw een nieuw vivarium. Lovely. Now let's build a new exhibit in the gap that's been left. Just add it to the building like we did with the research center earlier. Jawel, hè, Then pop it into the gap. Die is wel heel groot. Deze is te klein. Perfect. The next thing to do is adopt an exhibit animal to go in there. How about a Gila monster? Open up the exhibit trading section and adopt one. Adopteren. Naar de dierentuin sturen. Just as we do with habitat animals, we need to send the Gila monster to the exhibit. Select the exhibit to send it there. When you send an animal to an exhibit, it'll automatically be given the correct setup. But that doesn't mean it's completely ready for them. So let's finish it off. We'll start by adding some enrichment items. Head over to the exhibit's information panel. De temperatuur is dus wel Now ding. open the layout tab. As I'm sure you know by now, you can unlock more enrichment levels by having one of your vets do some research. Now we'll also need to set the temperature and humidity in the exhibit. These are vitally important for keeping our Gila monster happy and comfortable. Open the climate tab. Here you can see the Gila monster's desired temperature and humidity. You can change both of these by adjusting the dials below. Make sure it's going to be nice and cozy. That's the ticket. And the last thing we need to look at is setting up the different windows. So open up the Windows tab. There's also an exhibit education board. Pop them down near your exhibits to teach your guests about them. Let's add one now. Faciliteiten. Dan gaan we hier naartoe. Plaatsen we weer zo'n bord. Wat zit hierin? Een Gila monster. Dat is dit is niet goed dan. Dan moet je hier toch bovenop kunnen. Er zijn ook van die borden die je op de vivariums kan plaatsen. Oh, wacht, ik heb al iets. Nee, dat is het ook niet, wacht. Ik heb een ander idee.
Alleen die dingen hebben wij blijkbaar nog niet. Het is dan wel even een partijtje klootje. Dan moeten we wat omhoog. Ik haat het nu al. Oh, deze bedoelde ik gewoon eigenlijk. Lovely stuff. Now our guests can learn all about our venomous friend here. Right, now, I've got a bit of a big job for you. I need you to increase the number of species in the zoo. You'll probably want to adopt both habitat and exhibit animals to do so, which will mean building plenty of new habitats and exhibits for them. Go on, off you pop. I'll check in with you when you're almost done. Ja. Dan moeten we dus denk ik ook een verblijf maken. Zorg ervoor dat je 12 soorten in de dierentuin hebt. Misschien kunnen we ook beter kijken naar vivariumdieren. Die is nog leeg. Maar er was er eentje leeg. Deze is leeg. Maar hier moet die andere in komen, toch? We hebben nu 10 soorten, we moeten er nog 12. Een Goliathkikker. Die nemen we ook wel. Weet je, vivariumdieren zijn makkelijk, want vivariums zijn, hoe noem ik dat? Minst prijzig. Nemen het, nou minst prijzig wil ik niet zeggen, maar nemen het minste plek in. Zullen er ongetwijfeld niet blij mee zijn, dus zal mijn zorg zijn. Hier lopen dus nog mensen. Hier kan ik hem niet kwijt. Even kijken hoor, waar kan ik het beste een vivariumdier kwijt? Vivariumdieren.
Besef dat ik heel veel dieren heb gekocht waarvan ik niet eens weet of ik ze kwijt kan. Ik wil er minimaal 2 kwijt kunnen. Maar weet je wat, ik kan de paden dan beter verbreden. Anders kan je ze ook niet kwijt. Kijk, hier kan je dan een vivarium kwijt, toch? Ingedrukt houden om te draaien. Waarom kan ik ze hier niet kwijt dan? Want ik wil hier juist een vivarium stukje maken. Maar zijn er dan nog misschien verblijven leeg? Laat ik even kijken. Hebben we misschien dan nog verblijven leeg? Verblijven. Daar heb ik alles ook van operationeel. Maar eigenlijk wil ik er nog een paar bij plaatsen, maar dat kan dus niet. Mijn hond wordt het dus daar even helemaal gek. Hey. Zullen we die hier dan plaatsen? En als we daarna ook een pad naartoe maken. Even kijken. Dit is een stafpad. We moeten wat omhoog. En hoe gaan we dat doen?
volgens mij maakt het zo ook helemaal niks uit of de mensen er niet bij kunnen komen. Goliath-kikker. Oh, hier moet je nog vivariums inplaatsen, joh. Dit wordt ons dingetje. Vivarium 6. Maakt ze toch even niks uit. Ik heb hier nog een Goliath-kikker. Oké. Dat is jammer. Oh ja, natuurlijk kan hij het vivarium niet bereiken. Dan wil ik ook maar zeggen, dat is dan jammer. Oké. Moet omhoog. Nu kan je wel komen, toch? Dit is te warm. Dan hebben we er toch aan voldaan. 11 maar. Welke Goliath-kikker heb ik er dan nog niet in staan? Plaatsen we nog een vivarium ernaast. En dan gaan we naar nog een vivarium die we niet hebben. Dierenbeheer. En dan gaan we even naar vivariumbeheer. Want we hebben nu een Ghanese tijgerslak. Oh, daar hebben we er al 2 van. Een Goliath-kikker. Geen soort toegewezen, dat klopt. Markt voor vivariumdieren. En antilgaan hebben we al. Ja, eigenlijk heb je alles al wat hier staat. Hebben we al een Ghanese tijgerslak? Dan moeten we die halen. We moeten een Ghanese tijgerslak hebben. En toch heb je nog maar 11 soorten in je dierentuin. Dieren. Dan hebben we hier een nijlpaard.
Hoe gaan we ervoor zorgen dat we 12 verschillende dieren hebben? We hoeven nog maar 1 soort. Het zijn allemaal dierenactivisten. Ze kunnen er nu wel komen. My, you have been busy, haven't you? Splendid! But now that you've adopted all these lovely new species, we need to make sure they're nice and happy. So let's get the average welfare across the zoo nice and high, shall we? And by we, I mean you. Go on, We moeten get het nu to verhogen naar 90%. Nou, gelukkig zijn de apen hartstikke wel blij met hun verrijking. Dat gaat heel goed. Not. Ze hebben ook geen stevige schuilplaats. Deze valt niet onder de goedkeuring blijkbaar. Monkey, kom eens hier. Zijn Monkey, kom eens hier. Jij wil een stevige schuilplaats. Dan krijg je er even van mij. De aap is koning, zeggen ze altijd, hè. Stevige schuilplaats hebben ze nu 100. Ze willen iets meer bedekking. Continent is Afrika. Verrijking. Dat is wel een ding. De voerbak glitst er gewoon half in. Alle kleine dingen helpen altijd een beetje. Zijn ze hier een beetje blij mee, de aapjes? Kunnen de apen hiermee leven? Nee, verrijking is nog steeds niet goed. Speeltjesverrijking vinden ze nu niet leuk. Dus dan gaan we naar verrijking. En dan pakken we speeltjes. Lovely job there. You should be proud of yourself.
Not only have you expanded the zoo and kept the animals as happy as Lanny, but you didn't bankrupt us in the process. Amazing! Wow! Well, you've certainly transformed the zoo. I barely recognize it. A wonderful new exhibit. Zo hebben we de tutorial over 2 dierenparken helemaal af. Je krijgt natuurlijk een tutorial voor alle soorten dierenparken. Want ja, elk dierenpark moet weer anders behandeld worden. Dan bedoel ik met elk continent. Je hebt natuurlijk in meerdere dierenparken verschillende continenten. Nou, hier doen ze per dierenpark, helpen ze je. Zo hebben we weer 2 nieuwe parken. En dit keer dus het pandapark. Maar het pandapark gaan we de volgende livestream doen, dames en heren. Ik hoop in ieder geval dat jullie van deze livestream hebben genoten. Vergeet alvast zeker niet op het duimpje omhoog te klikken. En abonneer je ook zeker op dit YouTube kanaal, want er komen zeker Planetzoo video's binnenkort aan. Toedeledokie, dames en heren. you to be bad.